Okay, so das nächste Jahr kan mijn klein beetje te vertellen van ons Maya voor Jezus project. En wanneer ik red van een Maya voor Jezus, dat meint dan dat we hebben wat geld aangekregen om wiederbouwen, te Maya ruim merken. En Maya doen voor Jezus. En dat is dat geld wat bezit aankomt, is wat hier om Zondag Samarius aankomt. Zondag Samarius, dat geld wat je geven doen, je tiendel of je offering, dat brengt we om de kerk aan dag voor dag. En dan wanneer we Maya ruim merken, en voor grater en doen verschillende dingen wat we al doen hebben, dat komt aan door het Maya voor Jezus. So we hebben aanvangsjaar dan dat we waren in Maya voor Jezus project. En we merken dat open, jij gelegenheid dat je geven kan. En we horen dat verschillende dingen wat we zeggen, wat we willen doen. Sommige dingen verbeteren, sommige missionen bezit in je steden en zo verder. En dan hadden we een nummer van $154,000. En dat kwam alle aan, plus nog een klein beetje meer als dat wat dan aankwam. En dat geld wat als meer aangekomen, dat wil we gebruiken te meer ruimmerken. Meer ruimmerken actually krijg voor kinderen. En zo, hier is dat zo haak some beelden, waar een klein beetje kijken, host ik dat even gaan. Dit is de kerk waar we nu bij zijn, en dit part wil we er nog bouwen. Dit is een 100 show bij 104 show, zo groot is even 10.000 square show. Dit is een beetje de vloerplan wordt loten. En dit is waar we hier bij zijn, dit is de kerk hier. Hier is de kinderkerk, hier is de Fairlife. En dit part wil we er nog bouwen. Some van jullie hebben gevraagd, is dit al een part van dat geraadred building, dat grote gebied, wat we daar in den plastic dash kunnen zijn. Is het al een part van dat? En ja, dat is een part van dat, maar dat is independent, dat is apart. Later, wanneer we dit worden aanbouwen, dat worden alle gewoon aan te passen, dat alle wordt schaffen. En zo, dat is nog niet dat grote gebied, maar dat is eine Staub wieder. Hier zo is het een klein beetje klarer te zijn. Hier is dat graafgebied wat we er willen aanbouwen. En dus je kan zeggen, dat zal hier een kinderkerk geven. Nu hebben we de kinderen van 6 tot 12 jaar alle hier zo bij. En aan Durchschnitt om zondag zijn er over 120 kinderen, 121 kinderen im Durchschnitt, wat hier bij zijn. Dat zijn de 6 tot 12. Dat is niet de kleine kinderen geteld. So van 6 tot 12 hebben we ongeveer 120 kinderen. En we wilden hier apart doen, dat we de 6, 7 en 8 jaar hier bij hebben. En aan de 9, die kunnen vielleicht aan die gaan, wo immer sie will. Dan 10, 11 en 12 hier apart in deze klas doen. En zo wie wel zijn, is we kunnen de kinderen best beter leren, beter enthalten op dem niveau, wo sie sind. Wenn we een beetje kijken, dan wo kinderen leren, die hebben ganz verschiedene Wege, wo sie Dinge verstehen, wo sie leren können. En die voor wat de kinderen hebben, gehört haben, die weten dat. De 6-jarige kinderen kunnen dingen ganz anders verstehen, als die wat al 12 jaar oud zijn. En zo dat is de grote hoofdzaak, waarin we dit hier aanbieden, waar we wat meer stoven gaan doen, waar we methelpen training kunnen geven, te meer mensen helpen, leren wat ze kunnen methelpen om zondag, en dan wat storages en zo verder. En dan is hier een stoel zum Frühstück eten, een eetstoel. En zo de cousine, die wat we hier zo bij blijven, en aber hier zo bij wel we aan zondag Samarius Frühstück eten. Zo voor die wat er niet weten aan wat het gaat, all die wat de doen om zondag Samarius. Wanneer je opgesigned bent en je doen den zondag, dan kan je hier voor vrij komen Frühstück eten. Sommige mensen komen al tijdig hier aan, wenn de eerste service met eier aanvangt, alles uitmerken, en dan wordt hier bijna, nu wordt hier Frühstück eten, dan wordt er nog vol, zo wie wel dat met in de gratere steed merken, wo ze kan eten. So hier wordt er nog een der zijn, wo je wordt kunnen gaan. So die lied wat de kinderen hebben, die alles, die worden hier komen, en de kinderen hier zo naam zijn, dat die hier gaan kunnen, of hier, en dan vielleicht nog de kleine kinderen erboven aanbrengen. En zo dat is hartstikke een beetje den plan daar, wat we hadden om wieder schaffen. En zo voor nu hebben we geld, dat we kunnen de schaal daar aanbieden. Dat wordt ongeveer dat ze loten van boven. En dit is nog een beeld, dat kunnen loten. Dit is de schaal wordt loten. En zo, we hebben nog niet al het geld gehad, om dat alle ganz vorig merken. Loten waar we gelegenheid geven, waar we zijn. Dat is een Maya voor Jezus gelegenheid, dat je Maya geven kan. En zo, en dat is wat we hier zitten plan te doen met dat. So, ga je een klein beetje een update en dat wel we nächste week aanvangen. Nächste week maandag gaat het los. Wie vroeger de contractors is, die worden luren bij maandag. Wenn van deel wel we op half spelen, dat de spoes ha. En maandag wel ze aanvangen te groeven en met de bassen schaffen en zo'n staat zo'n dingen. So dat is hartstikke een beetje wat we plan te doen aan dat Maya voor Jezus. Vele zondag dan had ik een boodschap en ik nam de Zeens en Dachter. En we kijken een beetje naar dat God, die zegt ons, hij wil ons Zeens en Dachter. En hij zegt dat we zijn zijn kinderen. En we kijken een beetje naar den timer, wat dat dan, wanneer we op einmal wo haar gegaan, zijn we dan nog maar zijn kinderen, oder zijn we niet zijn kinderen.
en al die dingen. Zo wie weer in zijn familie aangenomen, adopt in zijn familie. Wanneer je dat niet gezien hebt, go terug. Maar dit is een van de versen wat we daar lezen. Ik wil jullie vooral zijn, en je zullen mijn zoons en dochter zijn, zegt de Almachtige Heer. God die zegt, ik wil jullie zoons, je zal mijn zoons zijn, je zal mijn dochter zijn. En dat is manchmal schwer te verstaan. Ze wie wirklich zijn zoons en zijn dochter. Vandaar willen we van sons en daughters, zoons en dochter reden, maar van kleine kinderen. En wo we kunnen onze thuisje familie, wo we aan kunnen optrekken, wo we kunnen onze kinderen leren. Maar mij denkt dat als we in huis komen met ons eerste baby, we hebben een kleine kavalierkoor en zo we kwamen in huis, hingen hadden we in een koor vastgemerkt en dan zit er een kleine baby. En ik dacht te mezelf, als we thuis weer, wo in de wereld is het mogelijk dat wij ons hallo dit baby metnemen? Ik meen, wer zei wie dat we, de jeweils het plussen, wie kan huis voor met dit? Wat zal we nu met dit? Dat is geen buurt niet, wat er zegt, wat we het nächste zal doen. Ik would me gewenst hebben, en zo geloof ik ook, wanneer de nurse, wie onze kinderen weer in Texas geboren, wie een zeer vriendelijke Texas lady, wat ons daar helpt met alles. Ik dacht, die had zult metkomen, maar ergens wat zal we met dit? En wie feilde ons dus, wanneer we gleich rijden weer, om onze kinderen optrekken. En we feilden ons zo, wie weer unqualified. Aber de waarheid is dat God de heeft ons alles gegeven, wat we brücken, wat je brücken, om jullie kinderen optrekken. En de kinderen die zaten zijn. Kinderen zaten zijn van den Herrn. Kinderen zijn een geschenk van hem. Zoals velen in einen starken Krieger zijn hand, zo zijn Sehns en Dächter voor einen jungen Vater. Dus die vaders wat hier alle boven staan, die staan alle een beetje gelijk en stijl. En dat is velen in zijn bouwenhouden. Zo is het. Dat is een geschenk voor die. En zo glücklich als die een bouwenhouden door van val hebben. En we zijn ook glücklich als Kerk. We hebben die Kerk vol. Ons bouwenhouden is vol van kleine kinderen. Dat is dus einfach een zeer grote zin. En zo, ik en Christi, wie werden ook niet uitgeleerd en zaten nog niet. We zijn niet experts in kinderen, in kinderen optrekken. Maar één ding wat we leren, en dat schafft beter onze kinderen te leren met weten en visioen, like values, de dingen wat ons werkelijk wichtig zijn, die kinderen dort verzekeren te leren. En jeder dag met dat schaffen en zeggen, dit zijn de dingen wat ons wichtig zijn. En dit zijn de dingen wat ons wichtig zijn. Immer waar dat zijn. En er steht, hastig onze kinderen verzekeren, der karakter om te draaien, der benemen, hastig verzekeren om te draaien. En zo, als onze kinderen klein weer, dan heeft Christi daarvan geredet, wat is ons wichtig? Dus wat willen we onze kinderen leren? We vangen ons dingen op te schrijven, lange listen maken, want dit zijn ons wichtig. En eveneens zeggen we, dit zijn die dingen. En ik word niet alle zeggen, hier zijn een paar dingen wat voor ons wichtig zijn. En dat is respect. Ons is het wichtig dat de kinderen weer respect leren. Ons is het wichtig dat de kinderen worden samen in een team bijna zijn en sport spelen. Vielleicht voor baseball of soccer of wat immer het weer. Wenn die moesten met een team top spelen en die waren aan dat ze zijn niet plus alleen. Ze moeten ook hier een teamplayer zijn, met een team top schaffen, om zijn te winnen. Ze zijn niet einer alleen. En zo ze hadden goede dingen geleerd daar dort. Ons is het wichtig dat de kinderen weer zingen leren. We schicken die naar de school op dat ze weer kunnen leren zingen. En dat ze kunnen schijn zingen. De andere ding, we leren onze kinderen dat ze weer zwemmen kunnen. Ik kan niet zwemmen. Ik zwem tussen stein. Ganz bij eng. En zo, dat is ik zwem. Mir is dat wichtig. Mir wird dat wichtig da. En ik zeg, waar onze kinderen leren zwemmen? Wenn mij grusselt dat, wanneer kleine kinderen op eenmaal weer verzuipen. En dan brachten we in een swimmingpool. En de kleinste Cindy werd het. En die wilde ze schmijten door de pool. En die vangen aan te paddelen. En ik dacht, ik ook mal naar een ze halten, maar die leerden er. En van de eerste dag kunnen onze kinderen fijn zwemmen. We weer een paar jaar terug, samen jaar terug. We hebben een insel en dan voeren we van de insel een beetje weer op een boot aan op. En dan deden we daar snorkeling, kijken er in een boot aan naar de vis. En ik deed mijn life jacket aan en alles aan. En op eenmaal zei ik aan ze, alles heb ze bis even een boot, bis even de kant, even ohne jacket. De nächste halve stunde zwaamen we erom en kijkte naar de vis. En ik slok water met mijn roer. En zo, mij wordt het wichtig dat onze kinderen worden kunnen zwemmen. En zo, dat je kijkt wat voor jullie wichtig is. Schrijf je dat op en dan zeg ik, dit zijn onze values. Dit is ons wichtig. Veel meer dingen wat we hebben, wat ons zeer wichtig is. Maar de naturale weg van kinderen aanleren, dat passiert meermaals van ons ouderen bij het stuur, wanneer we rijden zum uitgaan. Al deze candies daar, en dan willen we hastig de benemen daar veranderen. Die willen een candy, die vangen dan te schreeuwen, en de kinderen worden even aan een arm aangevoerd, en rietje slaapt, en zo'n dingen hebben we gezien. En zo, die natuurlijk als het ten plus krijgt door verzekeren, die benemen te ändern. Vielleicht op een geburtstagsparty, irgendwo maken mensen, wanneer je bij andere lied zijn, wanneer het tijd is om naar huis fahren. De ganze avond even heeft het fijn geschaft met de kinderen. Nu zijn we rijdt om naar huis fahren, dan liggen die op de vloer.
En dan komt het erop aan dat we als ouderen totaal mank dat zijn, we schämen ons van die lied, zoals onze kinderen, die zullen je toch niet dit zijn. En dan dürfen we druk manchmal verzekeren, dat benehmen hastig te ändern. Aber was de beter schafft, ist, wenn wir bloß bleiben bei Lehr und unsere Values oder unsere Werten, die Kinder lehren, und nicht so sehr, bloß der Benehmen hastig verseken zu ändern. Und mit das sage ich nicht, dass es nicht noch manchmal fehlt, wo wir bis zu starten und geduldig mit das angehen und wo ein Benehmen ändern. Aber was der beter schafft, ist, wenn die Kinder Dinge bis sein, was ihnen wichtig ist. Wenn wir bei anderen Lied sind, das ist uns wichtig. Wenn wir bei ihnen stur sind, das ist uns wichtig. Und dann warum? Warum ist ihnen das wichtig? Und so ist eigentlich Christi jung, während kleine Kinder haben, noch, falls ich das noch manchmal so. Aber zu der Zeit weiß ich, dann habe ich mich noch manchmal so gefallen, Kinderabtrag ist meist allmählich. Da sind so viele Regeln, und wenn wir auf einmal eine Regel nicht war, nur kommen, dann waren die Kinder ganz verspielt. Aber das ist nicht so, es ist. Gott, der hält uns mit dort, und so, er kann uns halten, der Heilige Geist kann uns halten, und er kann uns verschiedene Dinge wiesen, und wo wir können unsere Kinder abtragen mit Values, mit Werten, was wir für eine lange Zeit sind, nicht bloß nur hastig der benehmen. Der hastig benehmen verändern, das bringt nicht gute Frucht. Aber Werten bringen in die Kinder, was verlangt sind, wenn das, was die Bibel von redet, dass sie weiten, wo sie hingehen. Und das passt nicht für allem. Das ist nicht ein one size fits all. Ein size passt allem. Jene älteste Kinder, wo jemand anders lehrt, wo abrechtig zu sein ist, wie ein Jüngster zum Beispiel. Oder was immer das ist. Die Kinder sind verschieden. Das ist nicht, wenn wir ein Ding ausgefigert dass das ein Rezept ist, nur was das für jeder Kind schaffen. So dass die Dinge, die verändern im Bett. Und, aber was das braucht, ist, um diese Werten und die Kinder lernen, prägen oder lernen, das sind ein paar Dinge hier, Bianca hat Eva zu gehen. Das sind die Dinge, die das braucht, um die Werten zu lernen. Das braucht Fleet. Und das braucht ein Fernnehmen. Das braucht, auf Englisch würde wir sagen, Intention. So ist das einfach geplant für das. Das braucht Fleet, das braucht ein Fernnehmen. Das ist, was das will und das ist, was uns wichtig ist. Und dann war Erholung. Jeder Tag war sein. Jedes Mal, wenn ihr am Stür fahrt, wo immer ihr hinfahrt, oder andere Lied, das ist uns wichtig. Das ist uns wichtig. Und das war Erholung. Wenn das nicht bloß einmal sein. Und das braucht Geduld. Und das wird manchmal aufgeregt, und wo wir gründlich sehr Fehler merken, als Families, als Vaters, als Mamas, wenn wir nicht genug Geduld haben. So weil wir Geduld haben. En het andere ding is, en op Engels zeggen ze manchmal, dat braucht een ganze dorp. It takes a village to raise the kids. Dat braucht een ganze dorp om de kinderen abtragen. Ik geloof niet dat het ganz so erg is, maar wat ik daarvan eruit neem is, dat we kunnen van andere mensen leren. We hebben een dorp gaan, waar we dat als een lied wat te ver aan zijn, en met een top koffie gaan vrouw. En wat doe je dat met jullie kinderen? En jullie kinderen zijn een paar jaar alles aan ze. En wat doe je dat? En wat doe je dat hier? Wenn we kunnen alle naar somebody kijken, wat verrappel is, wat de wieder is, wat we zijn. Eigen Christi doen dat nu nog. We gaan nu nog lied waar we gaan voor en aan het reden. En wat doe je dat met de lied, wat met jullie kinderen wat bevrijd zijn, en met verschillende dingen. En ze kunnen ons leren. En we zijn er nog niet gewaast. We zijn er nog niet gewaast en dan gaan we met zo'n reden wat er al zijn gewaast. Dat andere ding wat ik hier best wel hastig naschmieden is, we hadden het Wijsheid voor Ouderen video-series gemerkt. Ik ga je op YouTube zijn, onze app, je kan het boek erop holen. Sehr praktische Dinge, zum jullie Kinder leren. En zo, wenn je dat nog niet gezien hebt, goed op YouTube, holt je dat erop, wat immer je kan, zum deze dingen leren, plus praktische dingen. Zo, ik heb nog 3 alles te kijken. En deze alles die heb ik uit de Bibel genomen, maar van 0 tot 12, dat zijn kinderjaren. En de kinderen die we anders leren, worden meestal nu kijken wat in dit alles zijn. En dan van 13 tot 19, dat zijn erwachsenen. En dan onwassenden. En dan 20 en Eva, die zijn erwachsen. Dat zijn adults, wat we op Engels zijn. En mij had een vers te lezen zijn, wie niet waar krijgt deze 3 alles dort kunnen uitvangen. Uit deze vers hier is dit. En dat zegt is dit. Kinder, so dat is het eerste age daar. Jene Christen vielleicht als jene Eltern gehorchen. So die Kinder, die veel te leren, dat ze ihre Eltern worden gehorchen. Weil's dort als dat rechte te doen. Vater en moeder eeren. En ik geloof dit als voor de teenagers. Dit zijn voor de 12 tot 19 hier. Dat is het wichtigste ding wat ze kunnen leren en wat zij zullen leren als ihre ouderen eeren en ook andere mensen erom, dat ze die worden eeren. En dit zijn alle waar ze hier bijna zijn. En dan het nächste zegt het, dit wordt het eerste gebod waarop God dat verspreken leed. Dat die dat goed gaat en dat u op lang op je leven kost. Ik kan nog maar mensen gevraagd dat, wat is dit? Wat is de derhingen, dus wat is de beloning, want die was die ouderen eer. En zij zeiden, wel, dat is omdat ik
een lang leven hebben. En werkelijk is het aber dat die dat wat goed gaan. Wer wil wel een lang leven hebben en dat het niet wordt goed gaan? En zo dat is wat er voor de erwachsenen is. En zo van 0 tot 12, dat is hoe we die kinderen beleren. Dat is hoe we aan het beleren. We moeten die kinderen leren. En hier van 13 tot 19, dit zit al ganz anders, waar we onze kinderen met hen omgaan. Hier doen we aan het al traag wezen. Hier doen we aan het traag wezen, dat zal een beetje anders is beleren. En dan van 20 naar dat is hoe we aan het vertrouwen. We werden pas moeten trusten. We moeten ook een wedstrijd vertrouwen en zeggen, ik trust die. Dat wat ik die beleerd heb, en hoe ik die heb traag gewezen, nu vang ik die aan te trusten, dat die was dessen waar hier is, dit te gaan. Leer een kind den rechten weg gaan, dat wanneer hij ook daarbij blijft en wanneer hij ook oud wordt. En zo, we kunnen een kind beleren wanneer hij klein is. Dat gaan we als dat zo zijn. Leer die kind. Mij ankert hier is dit zo hastig een klein beetje te reden van schachten. En ik weet, dat is een zeer empfindelijke thema. Wenn zeer veel, als het wordt misbruikt, dat erg gebruikt, dat schachten. En daar wil ik meest wat van reden. Ik wil een klein beetje zijn wat de Bijbel zegt over schachten. En ik Chris die reden dat deze werk een beetje van, waar had je gewoon met onze kleine kinderen als die klein weer. En mij denkt eenmaal van Jordan, hij lijkt weer 5 jaar oud. En dan zal hij schacht krijgen. En ik weer met hem op in de stoel. En reden ervan en alles. En dan oké, nu zit ze weer, nu word ik am schacht. En zo, wacht, een klein beetje. Kan ik die nog wat zijn? Ja, die kan wat zijn. Dan vaak als hij aan te denken, wat wil ik die nog wat zijn? Op eenmaal zegt hij, I love you. I love you, Dad. Ik zie die zo goed. Oké, so dat is goed. Oké, dan go wieder, nu weg schachten. En dan, wacht, een klein beetje. Kan ik eerst nog beden? Ja, die kan ook nog eerst nog beden. En dan wordt hij beden en hij wordt zeggen, ernstlich Gott vragen dat hij wordt geraad worden van deze schacht. Maar dat had niet geschafft. Maar dat is de kleine kinderen manchmal zijn. Maar dit is wat de Bijbel daarover zegt. Dat zegt, wer die niet een kind te beleren. En waar we hier kijken, dat is beleren. Dat is niet slaan. Dat is niet verkeerd. Maar wer die nicht een kind te beleren, die wordt ervan niet sterven, wanneer du met den Stock strooft. Stroof hem met een stok, een raad, de zeil van dood. En zo werkelijk, wanneer we hem worden strofen, ik wil gerne zijn zeil raden van haal. En zo dat is wat Jezus zegt. Hij is er nog sterk over dit. En wie mensen, wie jij er manchmal woord daarover. En de oorzaak waarin we er woord daarover jij zei, ik wil er ganz van weg blijven als, wenn vele haar, zou erg schaak gekregen. Hij zou even je rest gekregen, even am regen, even de beinen, al wenn dat het blijven wordt. En ik Christi had zelfs een vriend, hij zegt, wenn ik ze tot zo haar schaak gekregen, wie worden ze kinderen niemals schaken. En we hebben een vriend, ze staat in de States, en we kijken nu nog manchmal naar die kinderen, we zeggen, dat hebben we ook niet ganz geschafft. Maar dat is wat er manchmal passiert. We zeggen, daar zijn we ganz sterk met, en dan gaan we ganz naar de andere zijde. En zo, wanneer ik red van schaak, ik red niet van verkielen. Ik red ook niet van een knappel. Niet een tweebifeier, er zijden, al zo'n stotzende dingen. Ik red van wat het hier staat te zeggen, een stok, een stick, en dat is een dana kleine stokje. En mijn dad, die mij ook nog mal schaak. Hij had een belt, wie een beetje stief dat belt. En zo, ik kreeg ook schaak. Ik leef 7 of 8 jaar, ik het laatste mal haar schaak gekregen van dad. En hij vertelde me en hoe wijn en alles. En dan wordt hij aan mij nu schachten. En hij zei, wat slaag je omdat je... En mij denkt dat nog, ik zei, wat, die brugskwaag. Die brugskwaag van die dat ze slaag hebt. Die brugs me gewoon schachten. En hij zei, ja, ik zie die goud en daar en duik dat. En zo hij schaagt me. En dan loopt hij dan weer hij me goud. En ik dacht, wat is dat? Dat kan ik niet ganz verstaan. Een vriend die zei te mij, zijn dad had ook zo'n kort Engels gebeld gehad. En daar had hij den Bibelversen op, had den Sprüchen opgeschreven van dat lied, I need thee every hour. Ik bruk die hier staan. Maar anyway, en zo, schachten, dat kan een tijd zijn waar we dat doen, maar ik wil besluit klaar zijn, dat wanneer we reden van schachten, dat is een allebad waar dat reikt, en we bereden ons al ver onze kinderen groot werden, we zeggen, wat we oud wel weer schachten. En zo, mij denkt dat, van even als ik op was, mijn zes, dat ik kreeg eenmaal schaak in de school, is ze even 12 jaar oud weer. En ze had something waar ze met een groep top wie was, en de leraar had gezegd, wel, dan word je pas alle schaken.
Aber dann weet ik dat voor mijn derde gaan, dan reden met den Lehrern en zei, sonst had niemals zal passeren. Een 12-jarige girl had niemals zal schaak kriegen. Dat is een young lady, dat is een kleine lady, die had niemals zal even gestraakt worden schaken. Nicht van wat hij doen had, niet gedaan, dat we ganz besieden point. Aber een 12-jarige Mädel zal niemals, een jong zal niemals niet gestraft worden. En zo wie passen er nou op dat onze kinderen niet op den weg worden schaak kriegen en schaken den weg. En zo... Wer den Stock nicht braucht, hat nicht ewig versehen sein, aber wer sie sehen gut ist, wird am vorsichtig belehrt. Und wenn ich hier von so Menschen, was mir nu sagen, wo sie Schach gekriegt, dort wir nicht vorsichtig belehren. Dort wir die Dollheit, sei die Menschen verschlagen. Und das ist nicht, was ich hier jetzt davon rede. So, weil wir das nicht tun, weil wir die Kinder nicht schlagen, weil wir es nicht zu Schauen bringen, wenn das nicht, was Jesus tut. Und so, wenn er sagt, vorsichtig, das meint, wenn die klein sind, vorsichtig die Kinder belehren. Und hier ist dazu gesagt, dass wer sie einen Bruder, wer sie ihn sehen, gut ist, der wird das tun. Und so, wenn ihr wirklich gut sind, dann wollen wir das tun. Aber hier sind ein paar Dinge, was ihr könnt tun, wenn ihr die Kinder lehrt. Eins ist sie klar. Wenn ihr eine Strophe geben, oder Ferien eine Strophe geben, sagt, das sind unsere Werten, das sind unsere Regeln, und sie klar damit. Christi sagt mir dort, zijn we mal naar de boy gefahren als familie. En zijn we al een beetje geraten. En der kleine Bruder, der hat seine Orders gekregen von ihrer Mom. Und die Mom hat gesagt, du sollst nicht auf den Boy ab. Kannst den Boy sein, nicht auf den Boy abgehen. Und dann auf einmal 3 Stunden Luther, dann kommt der kleine Junge ganz mutig angerannt und fragt den Mann, wo bist du? Dann sagt er, ich bin auf den Boy boven. Und bis der wir noch steiler ist, was das Boy wäre. So sie klar. Sie klar mit jenen Kindern, dass sie weiter wohnen, Boy sie selber abgehen und wohnen nicht. Und das andere denkt erst, sieht standhaft, sieht nicht zwiebelig mit dort. Nicht zwiebelig sein und solche nicht und fertig Kinder, dort wird nicht das rechte Ding sein. Und dann das andere ist, niemals das wird tun. Niemals das tun, wenn ihr da seid. Ich mal aufschreiben, fahrt nach Haus, das Lothar, redet mit ihren Lothar. Niemals das tun, wenn ihr da seid. Wenn dort, wo viele von uns weiter haben, wenn wir Schach gekriegt, wo die Vorräte der Mama uns hat immer gerast, wenn sie da wäre. Hier ist das Ding, Gott, der straft uns niemals nicht, um uns zu Schauen bringen. Und so werden wir unsere Kinder auch niemals. Niemals ist der Schäme mit der Taub, wenn Gott uns strafen hat. Er demütigt uns nach manchmal. Und so das können wir vielleicht auch mit unseren Kindern, aber dort ab so ein Weg, dass die Kinder nicht was zu schauen war gebracht. Dann das nächste gehen wir nach der, und je vorher versucht, jene Kinder nicht, sondern andere wird, hört die nicht an, wird nicht da, über die, trägt die ab ein Christeljahr war ich ab, und bis ein Trag wiesen. Und so das, wo wir anfangen, ein Trag zu wiesen, von 12, 13, bis 19 Jahren, das, wo wir ein Trag wiesen. Ein kleines Kind, dort sei wie, was er denken soll. Wir sagen, das, was du sollst tun, und das, was du sollst denken. Aber wenn die erst 12 und Eva sind, wenn die erst Teenager sind, dann sei wie ein Wort zu denken. Nicht Wort zu denken. Aber dann sagen wir, das ist die Eva-Tal. Und wir lernen ein Wort zu denken, nicht Wort zu denken. So, das ist ein ganz anderer Weg. So, wir tun in rechnen. Wenn wir bei 12 und 19 dort fest sind, dann dürfen wir Tragwiesen und in rechnen. Das belehrt, das hat dann all passiert sein. Und das alle von 20 und Hecht, das ist interessant, wenn ich kicke nach, weil das ist ein Vers, ich lesen. Je soll den Herrn, jün Gott, mit ganzen Harten Gott sein, und mit jene ganze Seil und mit all jene Kraft. Diese Wiederdeckung von der je soll je nicht vergeten. So vergeht nicht. Schaut jene Kinder ab mit die und so mit die, das sind mit der Rede, dass sie soll Gott gut sein, Gott Nummer 1 in ihr Leben. Red von die, wenn die im Haus sitzen, und wem die schon im Haus sitzen, und einen Recliner überholen, so wenn die auf den Recliner sitzen, und wenn die reisen, und wenn die in Dolein, wenn die abstehen, red davon. Red von der Welt, dass sie alle Gott gut sein und wer Gott ist in ihr Leben. Und dort ist ein Tragwiesen und dort ist ein Lehr auf den Weg. Das ist die Kinder, wo gehen. Dus wir lesen nur groß, tragt die Kinder ab, dass sie auf diesen Weg gehen, wenn sie erst alt sind. Von Jugend bis 13, bis 19. So, das ist eine Umwechselzeit. Erst wir sind Kinder, nun sind sie Teenagers, nun sind sie Jugend. Jesus, der ging auch in den Tempel, als er 12 Jahre alt war. Und die Geschichte in Lukas, das ist sehr interessant, wenn wir hören, dass er dort im Tempel mit den Lehrern alle taub. Und was wir mal aus der Geschichte mitnehmen, ist, dass Jana sich so wundert, über seine Antworten. Aber ich lese, dass das letzte paar Wochen das sagt, dass er stellt Frauen und so in seine Antworten an.
En so hij antwoord en stal vrouwen. De beste weg, wo wir manchmal kennen, an sie Kinder lehren, ist ein Frauenstal. Und dann, wenn wir eine Frau, dann wollen sie anfangen zu denken, und sie lernen sich wohl zu denken, und dann geben sie uns eine Antwort. Wenn die Antwort nicht ganz stimmt, dann können sie sagen, oh, das würde gerne es das sein, und dann können wir eine lehren. Und so werden wir klar sein mit dort. So die Verantwortung als unsere, um die Kinder lehren sie das. So nu werden wir kijken naar de 20 Jahre. En Eva, en dit zijn adults. En so Gott heeft nog veel geredet van de 20 jaar. Ik kijk dat nu, ik wat hier lang niet alle zijn. Vele schrift steht, wo hij redt van wat de 20 jaar in Eva zijn. Die worden het verheidele land zullen aangaan. Hij zegt, teilt die allen en die wordt Eva 20 zijn. En so hij redt veel wat van 20. Dat is wo de adults zijn. Hij houdt die verantwoordelijk voor de zinde wat die doen. Hij zegt, die wat je grumzeugt ha je in mij, wat je zindig ha, wat de Eva 20 zijn, die kan du niet aangaan. Hier is het zo redt van den tags, wat in de kerk wordt getoeld. En jeder die wat 20 jaar in Maya is, zal deze goofs, dus den tags, als een Opfer den Herrn geven. En so hij redt daar veelmaal van, die wat de 20 in Eva zijn. En so dat is al Eva dem erwachsenen. Dit zijn adults. En dit is waar we aan vertrouwen. Dit is waar we aan trusten. En ze zijn Eva 20 en we zeggen, dit is waar ik die vertrouw. Ik geef die trust, ik verloot me op wat ik die geleerd heb. En dan is het een vers wat er zegt, dat hij wordt verantwoordelijk houden, wanneer ze Eva 20 zijn. Vele wat Eva 20 zijn, en vielleicht ook al even jonge bevriedene lied, sommigen van hen wat we hier zitten boven zagen, van die zijn Eva 20, die zijn jong bevriedene lied. En ik kan nog mal gehoord de mensen zijn, wel die is groot, die is een adult, wanneer ze zich bevrijd heeft. No. Dat zegt in jeder man, dat zegt een man die verlaat zijn moeder en zijn vader en wordt eind met zijn vrouw. So dat is een man. Waar dat maken, dat zegt niet de jong, de bengel, wat immer wel zijn, de man. So hij is al een man. So waar dat niet opmixen zijn, wanneer ze zich bevrijd hebben, dan zijn die even dem groot. Die zijn verder al groot en dat is waar we aan vertrouwen doen. Die zijn adults. En even wanneer die single zijn, even wanneer die niet bevrijd zijn, dat zijn single, dat zijn ziens en dachten. En ik leef zo veel mal, brok wie dat erg, als ouderen, wo wir onze kinderen vielleicht versuchen zu kontrollieren. Wenn ich Eva 20 sind und befreit sind, dann erst die Kinder abtragen, das Eva. Das hat wir so fertig tun. Und wir können ihnen Rot geben. Wir können ihnen Rot geben, wenn sie sind, nur unsere Sehens und unsere Dachter, aber was sie befreit sind, sie sind auch bei ihnen. Und so, wir können ihnen Rot geben, Advice geben. Und so werden wir dort lernen. Für die, was die Kinder haben, wat bevrijd zijn en al uit hun huis zijn, we hebben ons dat leren dat we aan trusten en dat we aan laten een entscheidungen merken. Ik weet dat juist zijn, wo ouderen zijn, te de kinderen, dat no, niet dort gaan doen, niet dit doen, en niet zo'n akeren, en wat immer dat alles is, dat is dit. En wo die kinderen op hier met handen komen, verrood te vrouwen. En van een paar oorzaken. Wenn sie daheim kommen, verrot Frauen, dann würde der Ältere bloß noch sagen, weil du bitte dort, dass ich dir gesagt habe, wenn er nicht ist, dann darfst du mich nicht ehren. Und das ist nicht reich. Das ist nicht, was die Bibel sagt. Ich meine, ja, wie soll die Mutter und Vater ehren? Und ich glaube, in Christi, wir lehren uns dort, dass wir schon statt befreit werden. Auf einmal ging uns dort Licht auf, was das wirklich meint, unsere Älteren ehren. Und wir können unsere Älteren ehren, even wenn die auch nicht die Dinge alle reich tun und all die Dinge, das ist noch ein ganz anderer Thema. Aber wirklich bloß an ehren. Und, aber ich glaube, ein paar Ursachen manchmal, dass die jüngere Lied nicht in Haus gehen, nur ihre Eltern verrot. Und dort Nummer 1 Ursache ist, wenn sie wollen nicht gekontrolliert sein. Sie wollen nicht kontrolliert sein von ihren Eltern oder ihren Schwiegereltern. Weil nicht immer sind gesagt, was sie sollen tun. Und so dort, wo ich würde sagen, das steht, dass die ältere Lied, wenn ich mich auch mit den Hand halte, dass wir endlote ihre Entscheidungen merken. Und dass wir trusten. Das ist, wo wir anfangen zu vertrauen. Ja, sie kommen vielleicht noch rot, aber heute einfach gedacht, die von jenen, was die befriedene Kinder haben, wenn die in ein Haus kommen, die kommen verrot, die kommen noch ein Schwester oder noch ein Bruder. Das sind deine Schwestern und Brüder. Ich meine, sie haben als selbst ihre eigenen Kinder, sie sind all Mama und Papa, sie haben irgendwo auch all Mama und Papa genannt. So, sie sind wir sind ihre Sehens und Dachter und wir sind ihre Geschwister in Jesus, in Christus. Und so, wie soll das bloß respektvoll sein mit dort? Und dass wir nicht die Bibel brücken und die Messbrückenbildchen sagen, no. Du bitte dort, wenn die Bibel sagt, du musst mich ehren. Weil wir keinmal nicht die Bibel falsch brücken, um uns weich sein zu kriegen. Das ist, was die Bel sagt, und du bitte dort mein weich.
En dat is niet wat God plant met zijn woord, dat we dat zelf dienstweg brücken. Ik geloof dat dat nog manchmal kan passieren, wo jongere couples, jongere lied en dishonor zijn, en een oneer zijn tegen de ouderen. Dat kan soms dat zijn, wo ze bis een weg gaan, gaan niet naar rood gehaald. En dat is nog een andere thema, maar dat is niet waar ik zo zeer van red. Ik geloof de jonge couples zullen ook nog checken, dat ze niet moedwillens de ouderen veranieren. Maar wie als de ouderen, wat al bevriende kinderen hebben, waar we dat bis naar dat gaan en zeggen, wie vertrouwen onze kinderen? Wie vertrouwen die? Wie vertrouwen en wanneer zij ons naar rood vragen? Ze zijn nog allemaal onze zeens en dachten, maar ze zijn onze zeens en dachten in Jezus Christus. Ik doe me zeer beroven met mijn schwierzeens. En nog eenmaal dan vrouw ze ik wel koffie hebben met en hij vond me van wie af en vraag, dat ik kwam aan wat rood geven. En zo ik vrij me zeer dat zij naar mij komen voor rood. Ik wens dat jullie komen verzig bevrieden. Nou, dat is best spoes. Dat was ik heim actually. Ik doe me zeer beroven even met dat ik hem vrouw en ze kunnen met onze dochter bevrieden. Maar zij vragen me nog maar naar rood. Maar ik zei allemaal waar te eind dat ik kan je dit een rood geven, maar je bent zelfs groot. Dit is beetje zoals ik dat kan zijn. Dit is de rood wat ik heb, maar ik vertrouw die. Ik trust die. Je hier ook van een Heilige Geest. Je hier ook God. Want ik heb eenmaal wat ganz anders hier, wat ik je zijn. Maar ik wil je, wanneer je dit doen of dit doen, ik kan niet een grote Engelscheid zijn. Ik wil je beide weer Engelstaten. Wie wil je beide weer goed zijn? Wanneer je deze arbeid neemt, of je neemt dit, of je trekt hier aan. En ik kan dan zo wegtrekken, want ik wens je tragen terug. Ik hoop dat zijn ons. Maar anyway, wat de wichtig is, dat we ons zeggen, nou, ik vertrouw je. Ik trust je. Ik vertrouw dat u was ook van God hier. Ik vertrouw dat je wordt het rechte doen. En zo dat is wat ze wel hier van ons, dat we aan vertrouwen doen. En ik geloof dat tussen jong bevriende lied en wat oudere bevriende lied, ik geloof 90% van de trouble wordt opgehoven zijn in de families, wanneer we ons dat kunnen beter leren als young couples en als de ouderen, wo einander ons te behandelen. En wo ons einander te respecten, wo ons einander naar rood te vragen als Erwachsenen, als adults. En zo hebben we alle in dat leren. Ik geloof in levensfase hier, ik weet dat, we hebben al deze stoppen, hebben we ouderen. We hebben wat de grootste familie aanvangen, veel van die wat geboren weer van die grootste, soms zijn krijg in de midden van waar de teenagers zijn. En daar heeft het manchmal een beetje druk. En dat is waar we aan het rechtwijzen en aan het ingerechten doen. En dan hebben we ook nog de waar de erwachsenen zijn. Wat opgewassen en wat de adults zijn. En zo waar we leren als familie. En jullie familie, maar ook als tweede familie. Waar we ons leren taub schaffen, ons einig zijn, taub schaffen, ons einander respecten en families optrekken, wat er wat bisschen licht zijn. Want dat zegt dat we zullen licht zijn, we zijn het licht, we zijn het zout in deze eerd. Dat is van wat het redt. We zullen families zijn, wat de wereld wat kan zijn, dit is wat bezonderd. Dit is wat bezonderd. En ik hoop dat wanneer je nog manchmal wo im Stuhl sind, oder wo immer je sind in der Stadt, dat op einmal wat somebody und sagt, dit is sehr besonders. Hier haben eine sehr schmacke Familie. Wenn wir gleich dat alle te hier. So wir dan met bis op een goede weg met omgaan, zoals we onze kinderen leren en zoals we ons einander kennen leren en ons respecten als zeens en dachten. Goed vrouw dat je opstonden. Voor am Himmel, dankzij voor die woord. Dankzij dat du ons leert en dankzij dat we kunnen naar die woord gaan. Du hast ons klar gezegd, wanneer het komt kleine kinderen optrekken, teenagers, wo we ons alle opstellen als adults. Dankzij daarvoor. Dankzij voor die woord dat dat praktisch is. En dat we dat kunnen aanwenden in ons leven dag voor dag. Ik bid een bijzondere zegen op al die families wat er hier zijn. Jonge kinderen, teenagers, bevriende kinderen. Dat ze best voor die vrouw naar wijsheid. Dat die was de stopen wijzen wat zij had te nemen. Dat ze voor best gouden christelijke kinderen optrekken. Op een christelijke weg en terugwijzen dus dat in die woord zegt. Dankzij God voor deze gelegenheid dat we kunnen in die woord zijn. En dat we kunnen deze dag is dit te vieren met zeens en dag dat help. Help ons best dat we worden zeen zijn als mom en als dad, groospapa, grootmam, dat we worden zeen zijn te onze families, te onze zeens en dag dat. Dankzij God voor de families wat u ons gegeven hebt. En we vragen best die bijzondere zeen en beschützung even in Jezus naam. Amen.